Goedenavond, zaterdag 21 maart, de start van de lente, zelfs in deze tijden. Het Zeeuwse nieuws van deze zaterdag. In Zeeland is een tweede patiënt overleden na het coronavirus te hebben opgelopen. Ook zijn er 3 nieuwe patiënten besmet met het virus. Het totale aantal bevestigde gevallen van corona in onze provincie ligt daarmee op 53. De Zeeuwse ziekenhuizen hebben een ingrijpende beslissing genomen. Sinds vandaag zijn de ziekenhuizen gesloten voor bezoekers, om zo verspreiding van het virus onder personeel en patiënten te voorkomen. Er zijn een paar uitzonderingen. Patiënten die stervende zijn, mogen wel bezoek ontvangen. Ouders mogen bij kinderen tot 17 jaar op bezoek. En vrouwen die moeten bevallen, mogen gewoon door hun partner worden bijgestaan. Verder is er onduidelijkheid over wel of niet door België mogen rijden. België zit op slot. Alleen noodzakelijke bezoeken zijn toegestaan en dan moet je een verklaring bij je hebben. Op sommige grensovergangen wordt door de Belgische politie gecontroleerd, zoals hier bij Sas van Gent. Op andere plekken weer niet. De veiligheidsregio Zeeland krijgt nu veel vragen van verontruste Zeeuwen of ze wel via België naar andere plaatsen in Nederland mogen rijden. De berichten daarover zijn tegenstrijdig. Maar de veiligheidsregio zegt dat je ook dan een officiële verklaring moet hebben. Kapperszaak Charlie Hair is net als meerdere andere kapperszaken in Goes weer gewoon open. Al is de personeelsbezetting teruggeschroefd. Eerder deze week was de zaak nog dicht vanwege het coronavirus. Tot bleek woensdagochtend dat het advies was ingetrokken. En waardoor we weer in overleg zijn gegaan met ons personeel van wat gaan we doen. Daarop hebben we toch besloten om weer open te gaan. Omdat we toch uiteindelijk die service ook richting onze klanten gewoon willen bieden. Zeker als je collega's open zijn, ja, ga je toch mee. De kapper heeft wel allerlei maatregelen genomen om besmetting tegen te gaan. Maar hij kan zich niet aan alle voorschriften houden. Volgens de minister-president moeten we 1,5 meter van onze klant vandaan staan. Ja, helaas gaat het in ons vak en ook voor de schoonheidssalons en dat soort dingen gaat dat gewoon niet lukken. Dus ja, we zullen dit toch op deze manier moeten doen. Je staat aan de achterkant. Hè? Nou ja, dat is het grote voordeel. We hebben gezegd alle facetten die we doen aan de voorkant. Dus dan moet je kijken naar snorren, baarden, wenkbrauwen. Ja, dat doen we niet. Omdat we dus niet dat contact willen hebben. Ingezien de achterkant, ja, denk ik dat je daar weinig last van hebt. Ik hou me normaal gesproken bezig met kinderkleertjes. Maar ik vind nu op dit moment niks meer normaal. Dus ik wilde mijn creativiteit kwijt in iets zinnigs. En dus bedacht Ellen Maus uit Terneuzen om zelf mondkapjes te gaan maken. Op de naaimachine. En ze maakte een handleiding zodat andere Zeeuwen dat ook thuis kunnen doen. Maar of het mondkapje ook goed werkt? Als creatieveling kun je natuurlijk nooit voldoen aan de eisen die aan die mondkapjes gesteld worden. Maar ik dacht, ja, elke bescherming is welkom. En ik denk dat er ook mensen zijn die dat gewoon in hun thuissituatie, als ze bijvoorbeeld toch een noodgedwongen boodschapje moeten gaan doen, dat ze zich toch heel graag willen beschermen. Het is nog best een klus, het maken van zo'n mondkapje. Maar als hij op maat gemaakt is, kun je gemakkelijk een filter inbrengen dat je regelmatig kunt vervangen. Ik heb een keukenrolpapiertje. Dat heb ik in 3 gevouwen. En dat kun je zo in het mondkapje schuiven. En dat papiertje is natuurlijk meerdere keren per dag te vervangen. Op onze website legt Ellen stap voor stap uit hoe het maken van het door haar bedachte mondkapje in zijn werk gaat. Sportcompetities liggen stil, sportverenigingen en sportaccommodaties zijn gesloten. Trainingen zijn gecanceld, maar toch willen sporters bezig blijven om fit te blijven. En dat betekent dat ze in deze tijd creatief moeten zijn en dat lukt vrij aardig. Kijk maar mee. Dit is Mart de Croo, de technisch begaafde middenvelder van 3e divisionist Goes. En wat te denken van Melvin Venijn van 4e klasser Oostburg, die op deze manier ook thuis goed bezig is. En Raoul Schippers, ook van Oostburg, neemt geen enkel risico. Ook op een mooie dag als vandaag zien we hier in Vlissingen op de boulevard sporters voorbij komen die fit willen blijven. Het zijn recreatieve sporters en prestatieve sporters, zoals Raymond de Vlieger, voetballer van Goes. We hebben zelf nu een schema eigenlijk gekregen waarin met verschillende opdrachten eigenlijk om jezelf fit houden. Dus ja, voornamelijk hardlopen, tussendoor wat krachtoefeningen. Natuurlijk echt een omschakeling van 4 keer in de week trainen, veel voetbal kijken op tv, naar wedstrijden, naar opeens helemaal niks. Dus ja, dat is wel echt even omschakelen. Dus vandaar dat ik ook maar nu de ballen meegenomen om toch maar een beetje het balgevoel op peil te houden. Maar dat geldt niet voor iedereen. Timo Bertens van Oostburg gebruikt liever kratten bier.
En we sluiten af met para-roeier Corné de Koning uit Goes, medaillekandidaat op de Paralympics. Goed bezig, Corné. Afgewezen worden bij een sollicitatie door je niet-Nederlandse achternaam of je huidskleur. Het gebeurt nog steeds. Het Antidiscriminatiebureau Zeeland presenteert vandaag op de Internationale Dag tegen Racisme en Discriminatie de meldingen over 2019. Het meest opvallende dit jaar is dat opnieuw ras de grond is waarop het meeste meldingen zijn ontvangen. En wat ook opvallend is dat op het terrein arbeidsmarkt en collectieve voorzieningen, die gaan eigenlijk gelijk op, evenveel meldingen hebben ontvangen. Bij de meldingen die het Antidiscriminatiebureau binnenkrijgt, maakt het niet uit of er ook wettelijk sprake is van discriminatie. Op het moment dat iemand zich gediscrimineerd voelt, is dat voldoende voor ons om de melding op te pakken. En aan de andere partij te vragen van, goh, we hebben een melding ontvangen, wat is jullie reactie daarop? Ook in het nieuwe jaar zijn er alweer meldingen ontvangen. Met name over het coronalied over Chinezen dat rond carnaval werd uitgebracht. Goedenavond, we hadden vandaag een zonnige dag met stralende condities. Een prachtige strakblauwe lucht, maar wel met een koude oostelijke wind. Het leverde trouwens een mooi contrast op tussen deze bloeiende kersenboom en die strakblauwe lucht. Ook vanavond en vannacht blijft het helder, met minimumtemperaturen rond het vriespunt, lokaal iets eronder, en een matige tot vrij krachtige oostenwind. Ook morgen weer een zonnige dag met onbewolkt weer, een vrij krachtige tot krachtige oostelijke wind en maximumtemperaturen rond 10 graden. Ook de dagen daarna houden we de invloed van een hoge drukgebied, waardoor het zonnig blijft, zonder bewolking en het blijft ook droog. De temperaturen liggen in eerste instantie onder de 10 graden met maxima rond 9 en 's nachts minimumtemperaturen rond -1 of -2 graden. Later in de week draait de wind geleidelijk naar het zuidoosten en neemt in kracht iets af. De temperatuur die loopt dan geleidelijk op tot ongeveer 11 graden. Dat was het korte nieuws en het weerbericht voor vandaag. Zometeen het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland.